vandaag was Irene Schouten. Zij nu bij Bert. Nou, gefeliciteerd. Dank u wel. Dank u wel. Dank je wel, Bert. Dit is wat je wilde, toch? Ja. Ik had een beetje van tevoren deze week een beetje twijfel. Ik voel me fysiek heel goed. Alleen ik ben vorige week overgestapt op nieuwe ijzers. Och, dat is altijd met schaatsers wat, hè? Altijd. En mijn oude waren op. Of mijn andere. En ik moest echt nieuwe. En dan moet je een moment vinden. En die is er eigenlijk nooit in het seizoen. En dit was vorige week was eigenlijk mijn enig moment. En het was met de trainingen heel erg wennen. Want ik sta in één keer veel hoger. Het rijdt heel anders. Dus ik had een beetje twijfel. Maar, een beetje twijfel? Want dat je dat durft. Het is al een risico. Daarvoor had ik dus helemaal geen twijfel. Nou, ik weet dat ik fysiek erg in orde ben. Ik een kop heb om heel graag te willen winnen. En dan was de noodzaak om elke dag maar weer een stukje beter. En eigenlijk voelde het ook elke dag een beetje beter. Alleen deze dag ging ietsje minder, maar ik heb hem wel. Ja. En waarop win je hem dan? Is dat dan wilskracht of is dat gewoon de nieuwe ijzers of de tegenstandster? Hoe gaat dat? Ik heb hem vorig jaar verloren en ik wilde hem graag terug. Dus sowieso dat ik het heel graag wilde. Want ik had met Jillet er eerst over, nou, weet je, we gaan op tijd voor plaatsing. Ik zeg nee, ik wil hem gewoon winnen. En dus ik denk dat hem was. Ja, want daarom gebruikte ik het woord wilskracht. Want vorig jaar hier, dat was die huilzijnde van jou toen je er helemaal doorheen zat. Ja. Alleen maar op de vraag van wat doe je morgen? Ja, toen was het vechten. En nu hoop ik morgen beter te schaatsen dan vandaag. En dan moet het wel beter gaan. Ja, maar nog even over beter. Dit is allemaal te doen om Wiekloen te kloppen. En Wiekloen, die doet het heel goed dit seizoen. Die wint ongeveer alles. Is de wereldkampioene. Ga jij die vorm van haar benaderen? Ik heb zelf het geloof, en dat moet natuurlijk ook, dat ik haar kan verslaan. Alleen het is gewoon heel moeilijk en ik moet echt een super dag hebben. En ik hoop dat ik daar vanaf het NK naartoe kan werken. En dan, al is het niet het EK, dan het WK. Daar draait toch alles om? Daar draait het om. Gefeliciteerd. Dankjewel. Als Irene Schouten wil winnen, Mark, dan wint ze ook. Zo was het. He? Ja, en die rit was wel fantastisch hoor. Ze liet zich niet kloppen natuurlijk door Marijke Groenewoud, haar ploeggenoten. En dan staat er iets op. Je zag haar de laatste rondes. Hè. Groenewoud maakt het te moeilijk, komt steeds naast haar. En die laatste kruising geeft ze gewoon alles. En dat was wel heel, heel erg tekenend. Schouten weet eigenlijk wel. Groenewoud zie je al, ze wilde alles bijkomen, maar dat geeft ze ook alles voor. En dat kostte net de kop voor de laatste ronde. En hier, ja, dit is mooi om te zien. Dit is de wil om te winnen. Met twee handen los. Schoutering, dit gaat me niet gebeuren. Ik ga hier de overwinning wel even naar binnen slepen. En wat ze zegt, hè. Het kan harder, ze kan niet harder, dat weet ze. Maar die rit voor haar is denk ik heel, heel fijn. Jaloers maken toch, hè Jan? Heerlijk. Ze beslist dat gewoon, hè? Ja, zeker. En ook wat ze zegt, ik rij op nieuwe ijzers. Maar wel het ritme hoog houden, want nieuwe ijzers is zwaarder. En dan nu gewoon een prachtige tijd. Goed, het is Schouten, het is Groenewoud, het is Tull. Dat zijn de nummers 1, 2 en 3 van het Nederlands kampioenschap natuurlijk. Maar u weet het gaat ook om plaatsing voor de WK-afstanden. En ondertussen ben ik met Wilhelmus aan het even praten. Snel, even stil. Voor het archief, als je ons even belt, dan willen we dat filmpje ook wel sturen natuurlijk. Nog wel leuk om te vertellen. Dul had gevraagd aan Groenewoud en Schouten, wat moet je eigenlijk aan op zo'n podium? Ja. Ja, dit is wel mooi om te zien. Hè? Jillet Anema. Kijk, Irene Schouten komt ook door de tijd heen, is ze beter geworden. Maar Marijke Groenewoud ook in die ploeg. Dat zie je met Elisa Dul ook. Dat is wel de kracht van Jillet Anema. Hij geeft ze de tijd, hij traint die dames, hè? De heren trouwens ook, op het feit dat
lange afstanden te trainen zijn. Ja. Je kan uren maken, je kan tijd doorbrengen, je kan met elkaar trainen. En als je jaar in jaar